Grens is een uitdaging, grenscontrole. U weet dat alleen de grens met Marowijne rivier, dus met Frans-Guyana, bijna 560 kilometer lang is. Dan heb ik niet over zuidgrens en niet oostgrens. We hebben vorig jaar 2 boten, kleine boten gekocht. We hebben niet geld om zeewaardige boten te kopen. Dus die controle gebeurt door de kustwacht. Wij leveren elke week 10 mensen aan de kustwacht om samen die surveillance uit te voeren. En dat wordt gedaan. Er zijn ook wat resultaten daar geweest. En dat heb ik nu niet bij de hand. Maar dat gebeurt elke week, standaard. 2 boten zijn ingezet op de Marowijne. We hebben ook drones aangeschaft. En we hebben, ik dacht, 2 weken geleden nog onze laatste operatie gehad. Arendsoog. We hebben daarover niet, zijn we in de media getreden, maar we hebben met drones gesurveilleerd. En we hebben onze reguliere patrouille met Frans-Guyana, wat we regelmatig doen. Op het programma staat aanschaf van 2 boten dit jaar nog. Dat is al goedgekeurd door de RVM. De levering moet nog gaan plaatsvinden. U weet dat we zitten in een periode van koers, schommelingen, koers is nu 30. Alles wat we aanbesteden. Op een koers of hadden aanbesteed op een koers van 25 of ervoor 20, 21, 22. Die prijzen zijn achterhaald. Dus je belandt in een vicieuze cirkel weer om weer te gaan praten, weer te gaan dingen. Dus het legt ontzettend veel druk op de directie van ons, maar ook de overheidsprocedures. Maar ondanks dat zijn we bezig nog 2 boten aan te schaffen. We hebben meegewerkt aan de regulering van de backtrack in Nigeria. Daar is de immigratie ook betrokken bij. De militairen van Nigeria leveren bijdrage daar. We krijgen ook wat incidenten met betrekking tot integriteit, zoals we laatst hebben gehad. Maar wij hebben een standpunt. Iedereen die zich niet houdt aan regels en voorschriften, dat moet gewoon aangepakt worden door de MP. En we hebben daar wat dat betreft geen zacht beleid. Het is een hard beleid, want ook al is er een crisis, militairen zijn militairen en je moet je conformeren aan de regels die er zijn. Dus ook daar zijn we bezig. En met Brazilië hebben we ook afspraken met Frans-Guyana om de grenscontrole te doen. Die afspraken gaan bevestigd worden weer. We hebben op 24 november een strategisch dialoog, strategic dialogue. Vorig jaar hadden we het in Frans-Guyana gedaan. Dit jaar doen we het, zijn wij gastheer, gastvrouw. We hosten het op 24 november, waar 4 landen gaan participeren. Dat is Frans-Guyana, Brazilië, Guyana. Tenminste 1 minister en hoge delegaties, hoge officieren van Frans-Guyana gaan ook komen. Frankrijk ook. Dus dat wordt een dialoog om veiligheidsissues in kaart te brengen. En te kijken hoe we gezamenlijk op die veiligheidsissues kunnen inspelen. Dat is wat ons betreft de grenscontrole. Ik zou blijven zeggen, het is een uitdaging, zeker in een crisis waar je onvoldoende middelen hebt. Maar binnen de mogelijkheden die we doen, die we hebben, doen we er alles aan. En we hebben haast elke 2 weken een nieuwe operatie. Niet alles delen we met de media, maar elke 2 weken hebben we een nieuwe operatie in een ander deel van Suriname om zichtbaar te zijn, aanwezig te zijn. Het zij met verkenningen, het zij met oefeningen, het zij nieuwe technologie, innovatie zoals drones.